Oh my god, we krijgen een 7! Ik ga vandaag wat heel erg leuks doen. Dat heeft te maken met Brawl Stars. En ik zou met z'n taf en die heb ik helemaal niet nodig. Wat ik wel nodig heb is een kapper. Dus hey, ben jij kapper? Stuur me een berichtje. Maar we gaan wat leuks doen in Brawl Stars. Maar voordat we dat leuk gaan doen in Brawl Stars. Ik heb namelijk een doel. Ik word 1 juni, word ik dus 21. En het lijkt me heel leuk als ik voor 1 juni, dus ongeveer 20 dagen. Of ik dan de 160.000 abonnees kan halen. Ja, het is bijna onmogelijk. Ik weet niet, waarom doe ik het? Geen idee. Maar hey, als we dat kunnen halen, zou ik het heel erg geweldig vinden. En ik geef elke dag een random iemand in Brawl Stars gewoon 10 euro edelstenen. Het enige wat jij even moet doen is mij volgen op Instagram. Mijn Instagram staat in de beschrijving en wie weet weer wel de edelstenen. Dus als je die wil winnen, moet je mij volgen op Instagram. En er zit een plukje haar voor mijn ogen. Maar wij zitten in het heerlijke spelletje genaamd Brawl Stars. En ik ga dus even wat leuks doen in Brawl Stars. Want normaal doe ik altijd als ik een potje win, dan ga ik dus iets leuks doen, dan ga ik iets kopen. Nou ja, vandaag gaan we het iets anders doen. We gaan even iets raars doen. Als ik een potje verlies, dan ga ik megadozen openen. Maar wat voor megadozen? Als wij naar winkel gaan, kan ik 4 megadozen openen voor 139 edelstenen. Kijk, is gewoon een heerlijke aanbieding. Ik ga niet voor je liegen. Maar die wil ik dus eigenlijk wel even gaan kopen. Want als wij even naar mijn knokkers gaan, moet ik een paar leuke dingen. We gaan eventjes naar, even kijken, krachtlevel. Ik was er al. Hoppakee, krachtlevel. Ik kan dus bijna spike upgraden. En eigenlijk wil ik gewoon spike upgraden. Dat is eigenlijk het enige wat ik wil. Dus hopelijk gaat het lukken in deze video. Laat er eens in de comments even jouw favoriete knokker achter. Ik ben heel erg benieuwd. En dan gaan we even een potje spelen. En ik moet het potje dus even gaan verliezen. En ik ga wel oprecht mijn best doen. Ik ga proberen te winnen. En als ik verlies, open ik de megadozen. Dus misschien is het wel leuk voor jullie. Dan kunnen jullie gewoon hopen dat ik verlies. Normaal hoop je dat ik win. En nu is het andersom. Dus eigenlijk is het best wel grappig. We gaan op spelen klikken. En dan gaan we toch even een heel lekker potje Brawl Stars spelen. En we zitten in een potje. En wij spelen met Jackie. En Jesse, waarom speel je met Jackie? Nou, ik speel met Jackie omdat ik Jackie naar rang 15 wil. Ik probeer nu elke knokken naar rang 15 te krijgen. Elke knokken rang 10 heb ik al. Alleen, ik wil dus even Ems unlocken. Dus dan moet ik even verder pushen. En verder heb ik bijna... Nee. Ik zeg bijna iedereen op rang 15. Dat is echt bullshit. Ik heb bijna niemand op rang 15. En deze, die Jackie, die is in de buurt. Dus geef me even dit kistje. Come on. Kijk hoe grappig Jackie springt. Oké, come on. We gaan even kijken of wij mensen kunnen killen. Oh my god. Ik moet natuurlijk wel winnen. En trouwens, een verlies... een verlies, dat telt in mijn ogen top 3. Als ik niet de top 3 haal, dan heb ik verloren. Oké, we gaan even campen. Even campen. Hallo, je moet in de bosje. Hallo, oh my god, daar loopt een Ems. Kijk, ik wil die Ems hebben, maar dat kan niet. Kom, Ems. Kom eens hier. Kom eens hier, Ems. Kan ik jou raken? Nee. Au, laat me met rust. Oké, als er nog één iemand doodgaat, dan heb ik dit potje gewonnen. Come on. Come on. Nee. Ah, blijf hem af. Ja. Meneer P is bijna dood. Oh my god, dit is spannend. Hallo? Nee. Poco, laat hem terug. Poco. Oeh, bijna Poco dood. Nee. Nee, dit was zo dom. Oh my god, ik moet weg. Oh, het is een showdown. Alleen die meneer P is veel sterk. Maar dat betekent wel dat wij dit potje een soort van hebben gewonnen. Kom jij eens hier, meneer P is bijna dood. Oh my god, meneer P die heeft 416 HP. Oh, wat is dit nou? Maar positie tweede, achter Veters bij. Dus in principe heb ik dit potje gewonnen. Waarschijnlijk denken jullie nou, Jesse, je moet verliezen. Ik wil dozen zien. Nou, we gaan op opnieuw spelen klikken. En ik ben echt pauperslecht in Brawl Stars. Dus waarschijnlijk is maar een kleine gok. Ga ik nog wel een potje verliezen. En we zitten in het tweede potje. Mijn batterij is bijna leeg. Oké, we hebben een probleempje. Dit gaat niet zo heel erg goed. Oké, come on. Hoppakee, dit kistje hebben we. En ik ga natuurlijk wel mijn best doen. Het zou een beetje raar zijn als ik expres zou verliezen. Want ik wil natuurlijk ook even die trofee erbij hebben. Oh, hier is een Bibi. Come on, Bibi. Laat me met rust. Ja, gooi je kauwgombal. Doe het. En dan pak ik jou hier keihard aan. En jij bent dood. Oh my god. Ik wil deze hier allemaal hebben. Dan ben ik zo super sterk. Ja, deze drie. En dan pak ik deze erbij. En dan pak ik deze ook nog even. Oh, ik ben zo sterk. Au. B, laat me met rust. Nee, ik ga niet met je teamen, want ik haat teamers. Kom eens hier. Waarom moet iedereen achter mij aankomen? Ik ben veel te sterk. Laat me met rust. Call. Jij gaat zo dood. Oh ja. Ga lekker wegrennen. Doe dat dus even niet. Kom jij eens hier. Je zit in een hoek. Je kan nergens heen. Au. B. Je wou net nog teamen en nu ga je dit doen. Dit is zo naar. En de Carl is dood. Oké, dankjewel. Ik heb mijn special. Die kan ik gebruiken als ik bijna dood ben. En als er nog één iemand doodgaat, heb ik dit potje gewoon weer gewonnen. Kom eens hier. Au.
Au. Ik moet zelf niet doodgaan. Ik moet zelf niet dood. Au. Ah. Oh my god. Oh, hoe hebben we dit gewonnen? Het is niet normaal. Oké, kom eens hier. Kom eens hier, Dynamike. Kom hier. Au. Ik loop vol zijn bom in. Dat was echt heel erg dom. Kom jullie eens hier. B, jij bent zo de lul, hè? Want op long range kan je wel wat. Hoppakee. Ja, die kunnen we killen. B, kom jij eens hier. Jij kan alleen op long range. Dus ik ga gewoon wachten totdat de storm dichterbij is. En dan ga ik jou toch even killen. Dat wil jij niet weten. Kijk, je weet zelf ook gewoon dat je keihard dood gaat. Hier, je doet bijna geen dem. Trouwens, je doet bijna geen dem. Au. Oké, nee. Dat deed toch wel een klein beetje pijn. Oh my god, ik loop sloom. Au. Laat me met rust. Kom jij eens hier. Nou, hallo. Nee, waarom is die BD dat rondje aan het lopen? Dit is zo vervelend. Ik kan jou gewoon hitten door de muur heen. Ben je vergeten? Lekker. Oké, we zijn eerste geworden. Ik heb weer niet verloren. En ik weet het goed gemaakt. Kijk, ik ben natuurlijk zo goed. Ik win alles. Dus wat we even gaan doen. We gaan opnieuw spelen. En als ik niet eerste word. Dus ik moet eerste worden. Als ik niet eerste word. Dan ga ik die megaroos openen. Ik had eigenlijk gedacht dat ik al lang had verloren. Maar ja, dat gaat eigenlijk best wel lekker. En we zitten in het volgende potje. Geef mij even lekker deze doos hier. Ja, ik moet wel echt mijn best doen. Want anders... Eigenlijk wil ik gewoon de doos openen. Het is heel dubbel. Ik wil graag de doos openen, maar ik wil ook graag winnen. Ik weet niet wat we gaan doen. We zien het wel. We gaan gewoon ons best doen. We gaan proberen te winnen. Oké, geef me even deze. Ja. Oké, die heb ik te pakken. Dankjewel. Oh my god. In het midden staat weer de jackpot. In het midden de jackpot. En het chill aan Jackie is... Check dan. Ik kan ze gewoon allemaal kan ik ze pakken. Dit is zo chill. Dan pak ik deze ook nog even erbij. Hoppakee. Ja. Au. Ik heb gewoon 9 krachtpunten. Dit is echt bizar. Hallo, Carl. Carl, jij wil niet met me vechten. Jij wilde niet. Mortis. Ah, ik heb net niet genoeg race voor die Mortis. Au. Laat me met rust. Carl. Ja. Wil je dood of niet? Kom jij eens hier. Ik kan je door de muur hitten. Doe niet zo dom. En nu ben je dood. Dat is gewoon even lekker keide karma. Oké, er zijn nog een paar andere mensen over. Is dat een 8-bit, denk ik? Ja, is dat een 8-bit? Maar die kan ik wel aan. De 8-bit dood. Er zijn nog 2 andere mensen over. En het is een showdown. Het is een showdown tegen een Mortis. Kom, ga nou niet zeggen dat ik dit weer ga winnen, hè. Hoe kan het nou, als ik gewoon een potje wil verliezen, dat het niet lukt? Waarom doet die Mortis dit? Waarom wil die teamen? Kom jij eens even hier. Dit is gewoon vervelend. Kom jij eens hier. Kan ik jou... Nee! Oh my god, dit was zo dom. Kom eens hier, jongen. Dit is vervelend. Waarom ren je weg? Je weet toch dat je doodgaat. Kom eens hier. En... Nee. Oh, dan gaat hij weer wegboosten. Waarom ren je weg? Kijk, je moet ooit een keer het gevecht met me aan, hè. Dit is gewoon heel vervelend. Mortis. Wat ben je nou aan het doen? Wat ben je nou... Oh, dit is zo vervelend. Echt. Jij gaat zo dood. Eigenlijk wil ik gewoon expres een potje verliezen zodat ik daar de megaroos kan openen. Maar die Mortis is zo vervelend. Kijk, die Mortis, die moet ook van redelijk dichtbij damage doen. Ja, wat ben je nou aan het doen? Kom jij eens... Oh, dat ben je vervelend. Kijk, op een gegeven moment moet je wel door de storm. Dus ik blijf hier gewoon wachten. Anders ga je lekker dood door de storm. Ja, je moet op een gegeven moment wel Mortis. Mortis, ja, kom. Oh my god, wat ben je vervelend aan het doen. Oh, hij is de hele tijd... Ja, nu moet je wel, anders ga je dood. Oh, oké. Dat deed hij best slim. En die Mortis is dood. Ik heb, denk ik, nog nooit tegen zo'n vervelend iemand gespeeld in Brawl Stars. Dit was niet normaal. Maar, weet je wat? Ik ga de doos openen, want we hebben nu 2 keer achter elkaar gewonnen. Dat is een beetje, leuk, maar ook weer naar. Maar het eerste potje waren wij 3rd of 2nd geworden. We hadden niet gewonnen. Dus ik doe gewoon dat potje. Ga ik gebruiken als excuus dat ik heb verloren en dat ik de megadoos ga openen. Eerst gaan we even 2 normale dozen openen. We krijgen voor Daryl, we krijgen voor B. Geef me alsjeblieft voor Spike erbij. Nee, dat was niet voor Spike. Maar we gaan naar de winkel. We klikken op de 4 megaroos en we hebben de eerste voor ons neus. We gaan erop klikken en de eerste. We krijgen een 6. Ja. Dat betekent dat we het heel leuks gaan krijgen. Come on. We krijgen voor Daryl. Alsjeblieft voor Spike. Nee, niet voor Rico. Come on. Niet voor B. Voor Spike. Nee. Oké, we krijgen een dresserend item. En wat is het? Het is een gadget voor Max. Max sprint naar voren en wordt immuun tegen alle schade van vijanden terwijl ze sprint. Wow. Dit is super overpowered voor Knokbal. Oké, dit gaan we gebruiken. We krijgen een toverdubbelaar en 8 edelstenen. Maar we hebben er nog 3. En de volgende krijgen we 5. Dat is jammer. Geef me dan voor Spike even wat erbij. Voor Max vind ik ook wat chill. Come on, geef me een 6. Nee, weer een 5. Come on, ik wil een 6 hebben. Of een 7, vind ik ook goed. 204 minuten erbij. Voor Jean erbij. Voor Tara erbij. Voor Piper erbij. Voor Max erbij. En we krijgen weer wat edelstenen. Oké, de laatste doos. Geef mij alsjeblieft krachtpunten voor Spike. We gaan...
erop klikken en... Oh my god, we krijgen een 7! We krijgen 2 nieuwe items in 1 doos. Dit is echt bizar. Oké, come on. Ik krijg voor B. En als ik nu ook nog iets van Spike bij je krijg, hè. Come on. Voor Bibi. En voor oké, 32 voor Crows, ook heel sick. En voor 8-bit. En het eerste item is, het is een gadget. Leon verwart zijn vijanden met een illusie van zichzelf. Oké, dat is heel erg OP. En de tweede is weer een gadget. Jessie veroorzaakt een schokgolf met haar geschut dat nabije vijanden vertraagt. Oké, dit is echt heel erg sick. Ik ben zeker tevreden, alleen jammer dat we niks van Spike hebben gekregen. Maar mensen, bedankt voor kijken naar deze video. Vond jij het een leuke video? Smash dan zeker even je blauw duimpje omhoog. Abonneer ook op mijn kanaal. Laat even weten wat ik de volgende keer moet gaan doen in Brawl Stars. Ik ben heel benieuwd. Vergeet natuurlijk niet mij op Instagram te volgen. En wie weet weer allemaal gratis edelstenen. En dan zeg ik, laat het niet zien.